En wel krekt naar vieven in een hotel in Snits, dat het zelfskip onder een maasbrochtje zit. Het wordt voor elke niet een bijzondere dag. Voor de 76-jarige Peter van Riesen van Skielge wel heel bijzonder. Dat heb ik nog nooit van mijn leven beleefd, nee. Het is de eerste keer dat ik naar Amsterdam kom, dus daar ben ik nog nooit eerder geweest. Dus. Wat verwacht je ervan? Nou, wel eens in bijzonder. Het zal wel een gekke boel wezen daar in Amsterdam, sowieso. Dat zou wel zwart van het volk wezen. Maar ik zag op een kaartje dat ik helemaal vooraan zit, zo, dus dat is al heel bijzonder. Elke Friese gemeente mocht een inwoner afvaardigen. En ik binnen de 3 gasten die het speciaal toch commissaris van de Koningin Jorritsma selecteerd binnen. Waaronder Tunder Epke Zonderland. Meneer Zonderland, ik ken u alleen van de televisie, want ik heb het nog nooit in levend lijven gezien. Nee. De Olympisch kampioen is net alleen bij de inhuldiging. Ik dacht er Joen nog een oefening bij de Koningsveert. Hoe dreig wordt die oefening of has me net zo heeg in Scotnieuw? Ik hou me in, Joert, want het is ik in de buitenlucht. En als het iets te hard waait, dan kan ik er wel wat les van hebben. Dus ik probeer wel een vluchtelement erin te doen, want dat is natuurlijk wel hartstikke mooi als het lukt. Maar ja, ik moet het maar bekennen hoe de omstandigheden jou binnen. Voor Anneke de Vries van Haas is het net de eerste inhuldiging die ze mij maakt. De 23 Jelien ben ik in Amsterdam en toen heb ik op het Dam staan. Maar de microfoon zit die in het net. Dus van de taspraken van toen, Juliana en Beatrix, hebben alleen nog de laatste button van Beatrix hier. Leven Nederland. En verder niks. Je hoort eigenlijk de herkansing dan? In die symbool. Intussen is de bus onkwam in Amsterdam. Van Riesen leidt alles vast en kan haast net wachten. Hier komt Beatrix en ik kom hier te zitten. Ja, daar zit ik helemaal goed.